Het gaat om de 24-jarige Antonio Marcos van de Ploeg en de 19-jarige Enise Merve Birsan. Na verschillende geweldsincidenten eerder deze mannen sloeg het duo Justion Ta in Enschede. Ze skeerden op een man die het hadden betrapen bij een inbraak op de camping. Even later giezelden ze een gezin en namen de heid mee in de auto naar Duitsland. Die werd letter vrijlitten troch de twee criminelen. Ja, er zijn mensen die in ieder geval geweld net schuwen. Wat we zorgen, juist in Enschede, maar dat ook al eerder, onder andere in Meppel, is dat zij volle geweld broeken. Zelfs een vuurwapen en daadwerkelijk machete. Dus deze mensen zijn heel gevaarlijk. En vandaar dat we ze natuurlijk zo snel mogelijk van strijd gaan willen. Op dit stuit ziet je de Nederlandse en Duitse politie naar de twee vertochten. Er is sprake van een grote klopjacht. Dan wordt ze ook wel de Nederlandse Bonnie en Clyde neemt. Ja, die vergelijking gaat mij 4-4. Bonnie en Clyde die oefenen volgens mij banken. En mij het hield dat joegen zo'n eerder meisken. Nou, die er absoluut geen sprake van. Je wil gewoon willekeurige burgers wil je slachtoffer. Die wil mishandelen. Zelfs juist in Enschede wordt er zelfs in Delskerten. Dus ja, die vergelijking gaat wat mij betreft 4-4. In Harkema is het verhaal het praat van de dij. Want de meesten kennen het gezin dat er zocht het dorpsgenoot in opgroeide. Antonio Marcos van de Ploeg kwam op 31 maart 1989 naar Nederland. Uit Brazilië. Hij werd toen 4 maanden oud en adopteerd troch het echtpaar van de Ploeg. Die hier nu ook al een zoon uit India. Ze wennen onder Warmoldstritten op Harkema hier en daar een slachterij. De laatste jaren ween ze hier onder krieken. De buurtbewoners willen niks voor de camera sissen, maar vertellen mij wel dat ze volslijn geen probleem hier met dit gezin en ook net met de band. Maar de problemen komen als de jongen 15 jaar wordt. Hij komt naar een stekpartij vers te zitten in jeugdgevangenis Het Poortje, maar ontsnapt op verlof aan zijn bewaker. Op zijn eigen website verweert hij naar de ontsnapping. Een maand later, na een oorval op een tabakzaak, wordt hij weggepakt. Hij zit zijn straf uit, maar wordt verschillende keren weer oppakt. En nu ziet de politie hem weer. Ik schuw het geweld net, dus onderneem alsjeblieft zelf geen actie, maar bel je de politie. En dan zullen wij daar speciale teams op aansturen.